Op een koffie, op een jouwer. Ik ben benijd. Voor Ik ben benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Dit is nou het bettenhuis van Egbert Douwes. Oké, dat weet ik niet gehoord. Nou, Het is een liedje, hè? ja, heel lied. 1923 zou Egbert Douwes in deze bedsteden geboren werden. In Jetskenhuizen. Dat wil Knap, iets, hè? dat wil iets van mem. Hij is 7 te sliep. Ja, het is wel heel iets, ja. Ja, dit heb ik nog nooit in bed steeds, jongen. Hè? Ach ja, er gebeurde alles in deze ruimte. Moest je zien, San hier bij Bijeka. En wist dat ik die kregen heb? Wat leuk. Zit in een hal. Hele lietse kopjes. Het was een luxe product. En duur natuurlijk. Blijkbaar, maar de stier kreeg op het papier dat ze wel 20 kopjes dronken. En de man dronk koffie en de vrouw een thee. Dat is pers thee in een blok. Dat hebben ze in mijn kop pers. Dus zo namen ze het mooi. Heel compact. Dit is snuiftabak, hè? Ja. Mag u Oké. wel proberen als u wilt. Nou, ik wil het wel eens Ja, proberen. snuiven. Ja, je rookt, dus Ja. ik net. Er zitten kruiden in en hij moet er één Moet- neus dicht houden met een andere snuiven. Ja? Echt een binnen, hè? Ja, maar, ja dat kan prettig zijn. Net als dampo, zeg maar. Maar dus als je verkouden bent, Ja, gaat het dan- ook werken. Nou, dan kan Oh, ik als je moet dan een klein proesten. beetje hoog gaat. Ik vond het leuk. Ah, er is een volle meertje natuurlijk. Er is nog een gele gieterij, er is een klokkenmakerij, er is een bakkerij, een drukkerij. Even het eerst maar even aan een bakje tafel.